In mei of in januari al. Dat hangt het nog af van wat de inspectie van de Volkszoeners ervan vindt. Maar dan gaat de betterszorg in de Sionsberg definitief dicht. En daarvoor in de plaats komt een plan waarin allerlei mensen met elkaar gaan samenwerken. De gynaecologen, de verloskundigen, de ziekenhuizen. Nevens bestuurder Wagenaar van de Sionsberg is sluiting van de creamafdeling net vat te komen. Want een ziekenhuis is kwetsbaar en kostbaar. Nou, de kwetsbaarheid die gaan we natuurlijk voor een deel ook oplossen door die fusie met Nijsmellingen. En dan krijg je in dit voorbeeld ook een grotere groep gynaecologen en kinderartsen die zich verantwoordelijk weten voor de totale regio. De kostbaarheid houdt in dat er dus geld bij moet en dat gaat ook nog wel even zo voort. Maar iedereen kan begrijpen dat dat niet duurzaam is. En ik hoop dat er geen acties meer komen, want het is niet nodig in mijn ogen. Maar die komen er wel weer. Morgen wordt een estafette-rintocht van de Sionsberg naar het MCL in Ljouwerthouden om aandacht te krijgen in de oren naar het spoeddebat morgen in de Tweede Kamer. Tjenstanders van sluiting binnen net ontjoegen dat het goed komt. Zo had Ria Hietkamp van de actiegroep een sprekend voorbeeld. Dat is een vrouw die gewoon bijna vanuit de ambulance naar de operatiekamer is gebracht. En dankzij dat het allemaal zo snel ging, is haar leven gered en dat van haar kind. Anders was dat niet goed gekomen. Dus in een nieuwe situatie, dan zou die vrouw het net wel hebben. Nou, dat denk ik niet. Nee, en die baby zeker niet. Gevolg is ook dat zwangere vrouwen minder gauw thuis bevallen zullen. Want wil het veilig zijn, dan zou je toch sneller naar een ziekenhuis moeten. Dat is dan in ons voorbeeld Drachten of Leeuwarden. En als je heel ver excentrisch woont, dan is het helder. Dan krijg je van de professionals meer het advies niet thuis te bevallen. Een polyklinische bevalling in het ziekenhuis, daar hangt een prijskaartje aan van €400. Zo'n mensen kunnen daar snel gebruik van maken? Sommigen wel, maar heel veel mensen niet, denk ik. Nee, het moet wel te betalen zijn voor mensen. Dus rennen de zwangere vrouwen dan meer risico's? Dat denk ik wel. Ja, dat vind ik wel. Ja.